Het Internetjournaal met Sander Lindenburg. Welkom bij het Internetjournaal, nieuwe aflevering. Ik heb weer voor je gezocht naar allerlei leuke dingen op internet. Maar dat is mijn taak als journalist, hè? Het werkt tijdbesparend voor jou. En daarbij kun je in korte tijd toch leuke dingen vinden. Waar ik aandacht voor zou willen vragen is dit plaatje van Edward Sharpe en de Magnetic Zeros. De groep bestaat nog niet eens zo lang en heeft dankzij IKEA, die deze tune gebruikt in zijn reclamespot, wereldwijd veel succes. Het nummer is nu binnengekomen in de top 40. En de leden van de band hebben allerlei oude familiefilmpjes bij elkaar gezocht. En het is een soort eerbetoon aan hun ouders toen ze nog jong waren en wild. En die zie je in deze clip figureren. Het is leuk om een keer naar te kijken. Het is een vrij lang nummer. Voor moderne begrippen 5 minuten. Maar onthoud de naam. Dus Edward Sharpe en de Magnetic Zeros. Het vangt het gevoel thuis op een prima manier. Dus in die zin heeft IKEA succes. Even nog over Edward Sharpe en de Magnetic Zeros. Amerikaanse band. Voor het eerst 2009 op internet verschenen de eerste nummers. En nou, dankzij de commercials, succes. In het internetjournaal ook altijd apps. Deze keer ook wat rare apps die ik zelf nog niet helemaal geprobeerd heb. Maar die me wel leuk lijkt. Er is een app, dat heet de Ugly Meter. En ik vermoed zelf dat het een grap is, maar ik kan hem niet proberen. Want ik heb nog een iPad 1 en je hebt er een iPad 2 voor nodig. Want je moet namelijk een fototoestel hebben in je camera. Dus je kan het ook met een iPhone doen. Die ik ook niet heb. Kijk, je maakt een foto van jezelf. En hij scant de omtrekken van je gezicht. En bepaalt dan of je al dan niet lelijk bent. Het kan natuurlijk een leuk geintje zijn voor als je in de kroeg staat. En je trekt je iPhone tevoorschijn. En zegt, well, let's see how you do on the ugly meter. En dan is dit een app en het kost ook nog eens een keer niks. Dus om te onthouden. Ik kreeg van Apple van de week in mijn mailbox de Kerstmis verlanglijst folder. Apple die verkoopt veel meer dan alleen computers, blijkt. Want in de Apple Store zit bijvoorbeeld ook de Parrot AR drone. Dat is een kleine helikopter. Ik had er wel eens eerder van gehoord, maar ik wist niet dat Apple die ook zelf verkocht. Doen ze wel, geen goedkoop ding. Kost maar liefst €300. Ik weet bijvoorbeeld dat je ook helikopters met, want er zit een cameraatje in. En dat maakt deze helikopter zo leuk ook om mee te spelen. Je kan beelden maken van boven je huis of waar dan ook, of van een evenement. En ik weet dat je die dingen ook hebt voor €300, €350. Maar dan zijn ze bijvoorbeeld minder beschermd tegen vallen. Deze AR drone heeft piepschuime randen. Dat heeft een aantal voordelen. Dat je kan je niet zeer doen. En je kan er ook een soort helikoptergevecht mee houden. En hij kost €300 zoals je ziet. Je bestuurt hem met je iPhone of met je iPad. Dat zijn allemaal de mogelijkheden. Kijk, je zet hem zo in elkaar. En vervolgens kun je naar buiten gaan. En met je iPad kun je besturen. En op je iPad zie je dan ook de beelden uit de camera van de helikopter. Dus kun je vanuit de hoogte neerkijken op wat je ziet. En dat is misschien nog leuker te zien. Dat past ook een beetje bij wat ik met elke dag vakantie doe. Dit zijn namelijk beelden in Marokko. Gemaakt met de AR drone Flight. Er zitten hier en daar een beetje te weinig naar mijn zin, maar er zitten beelden in gemonteerd. Zoals hier, kijk, dan kun je zien wat de helikopter ziet. En ja, kijk, als je zo'n ding meeneemt, dan kun je op allerlei plekken, ook in je vakantie, beelden vanuit de lucht maken. Die je normaal gesproken dus nooit zou kunnen maken. Dus is je dat €300 waard, als je dan toch een iPhone of een iPad hebt, kun je een gratis app downloaden waarmee je deze helikoptertjes kan besturen. Ik verwacht zelf wel dat dit een groot succes wordt. Ik moet er zelf nog even voor sparen, maar als het geld binnen is en het is gespaard, dan sluit ik niet uit dat ik ook binnenkort met zo'n ding ergens in het veld sta om te filmen. Dan nog twee dingen in deze aflevering van het Internetjournaal.
aardigheidje op internet, dat is in de categorie leuke links, is futureme.org. Daar kun je een mailtje naar jezelf schrijven in de toekomst. Of naar iemand anders. En het rare is dan dat dat mailtje gewoon op die bewuste datum die je aangeeft ook bezorgd wordt in je mailbox. Het kan bijvoorbeeld een herinnering zijn dat je 5 kilo in een jaar wil afvallen. En dan stuur je jezelf een mailtje van is het gelukt als een soort herinnering. Of allerlei andere dingen die je kan verzinnen. Is het leuk of is het niet leuk? Ik weet het niet. Het laatste is in ieder geval wel leuk. Dat heet AccuRadio. Dat heb ik ook van de week ontdekt. Dat is een radiostation. Dat kun je met je iPad naar luisteren. En die heeft heel veel categorieën muziek. Dus je kan bijvoorbeeld voor top 40 muziek kiezen. Maar dat is dan ook nog weer onderverdeeld in allerlei soorten als de aankomende hits. Of de hits van dit moment. Maar je kan ook naar 60 jaar gaan, 70 jaar gaan. En in tegenstelling tot allerlei andere online radiostations mag je hier onbeperkt doorklikken. Dus je krijgt een nummer te beluisteren en je denkt, nou vind ik niks. Klik verder. Volgende nummer vind ik ook niks. Klik verder. Er zijn andere sites die laten jou maximaal 5 keer doorklikken en dan moet je toch blijven luisteren. Maar AccuRadio heeft die beperkt niet. Dus ze hebben een heel groot aanbod van muziek. En dus er is altijd iets voor jouw smaak bij te vinden. En je kan er doorheen klikken. Het enige wat je, waar je niet doorheen kan klikken zijn de reclames. Maar dat is wel logisch, want ja, ze moeten er ergens het geld mee verdienen. Het is wel een nieuwe vorm van radio. Ik zie het zelf wel zitten. En ik ben er in ieder geval de afgelopen dagen heel enthousiast naar aan het luisteren geweest. En ik zou zeggen, doe het ook een keer. Bedankt voor je aandacht. Dit was het Internationaal. Graag tot de volgende keer.